Aan tafel, Frenske, goedenavond. Goedenavond dan. Frenske, du hast de laatste tijd een ganse hoop met Kika, wa? Ja hoor, dat kan ze wel zeggen, ja. Vertel, aanstaande zaterdag luisteraars, let op, want het is een uniek gebeuren, gratis toegankelijk en alles ten behoeve van Kika. En voor het geval dat u nog niet weet wat dat is natuurlijk het kinderkankerfonds, wat wil zorgen dat de kinderen kankervrij zijn. Ja, dat klopt inderdaad. Dus aankomende zaterdag op 24 augustus heb ik dus een grandioos artiestenspectakel georganiseerd. In samenwerking met carnavalsvereniging De Moeloeren van Kerkgoor. De Moeloeren, ja, en dat is de stamkroeg van De Moeloeren is door je mulige ek. Vandaar natuurlijk ook dat daar die avond plaatsvindt, hè? Ja, vandaar ook de locatie. Bij de Gemütliche Eck bij Jos en het Mia. Ja. Het begint om 8 uur bis ongeveer om 2:30. We hadden een non-stop artiestenprogramma van 6,5 stunden. Dus dat is nog wel gek, maar ik weet zeker dat de lui wat doorkomen dat die stuntjes wel volhouden. Ja. Dus wat dat betreft, ja, het is natuurlijk allemaal belangeloos. Die artiesten komen van nu allemaal voor het Kika. Dus ik kan in het verleden al een hoop gedaan over het kinderkankerfonds. En ik hou ze van nu dat ik weer terug ben in Kerkgoor, wil ik ook weer even aandacht besteden aan het kinderkankerfonds. Wie lang ben je voet geweest op Kerkgoor, jong? Oh god, 4 jaar. 4 jaar. 4 jaar, ja. Het is alsof het een eeuwigheid is. Ja. En de dag is nog te lang, maar. Ja. Dus, ik ga dus een hoop artiesten. Dus ik weet niet of ik het rijtje af kan nemen. Natuurlijk, neem ze gewoon even, want er zal wel immer in erbij zitten waar een van zegt van ja, maar dan moet ik toch hen. Ja, ik ga een paar Schengen heren gehoord. Schengen? Ja, van Maastricht komen ze. Naar Kerkgoor. Onder andere Ron Gillissen, Hans Leeman uit Brabant, Kevin Heijman, Roger Peters, Jerome Gillissen, onze eigen Jackie Porches. Jackie Porchet. Jackie Porchet. Jackie Porchet. Want daar richten ze immer over op. Maar men nu we spoelen even terug. Jackie Porchet. Dus nu weten ze allemaal dat Jackie Porchet ook door is. Ons eigen Marl en Mathieu. Ja, dat is Marl en Mathieu Heijenraad, hè? Voor het geval dat de lui nog niet kennen. Dat zijn natuurlijk ras-echte kerkruisers die ook alleen Janse hoofdje schrijven hadden voor artiesten, maar ook zelf voor muziek maken. Ja. Ik zelf natuurlijk, kan natuurlijk niet ontbreken. De topper van de avond ving ik zelf, met natuurlijk al die anderen ook, maar de topper voor hij ving ik Per Heiligers met zijn nieuwe formatie Vol Gas. Ja, en Per Heiligers is de winnaar van het PLK. ook, maar hij stond de winnaar van het Parkstad Liedjesconcours zonder meer. En daar wil ik nog wel even over vertellen. Ja. Want de Per schikte mij dat nummer. En toen zei ik, Per, dat nummer is klasse, maar ik zou er nog dat en dat aan doen. En dat gebeurde. En ja, er wordt natuurlijk geen doorgestoken kaart, want ik hou met het Parkstad Liedjesconcours alleen maar de presentatie en verder totaal niks. En de Per die won met, wie was dat nog eens? Even lekker. Ja, zo je het. Zal er Samsung ongelooflijk absoluut gaan huren. En ja, door neven, maar dat vertellen we dadelijk natuurlijk, hè. Dat is de toppresentatie van de avond. Ja. Ik ga het over de mystery guest, die al zo ongeveer bekend is, want het is op Facebook gezag geworden, hè. Ze trainen nog net zoveel op, want ze bestaan pas, maar dadelijk door meer over, hè. Ja, dus los van de mystery guest, daar komen we vandaag op terug. Hans voor ook het Peggy Lassau uit Maastricht. Peggy Lassau, ja. Ja. Ons eigen Rebecca, bekend van Popstars. Inmiddels een heel goede vriendin van me geworden. Rick Hart is nog voor velen onbekend, maar van mij een goede vriend. Der Kleine uit Brabant, omdat ik in Brabant gezeten had ik gezien wat de jong door paraat gemaakt had. Had ik gezegd van, dan moet ik geen keer gaan halen. Ja. Een nieuwe formatie is ook uit Noord. Dat is ook pas begonnen. Dus waar komen die vandaan? Dat zou ik eigenlijk niet weten. Dat weet ze niet. Nee, dat is zelfs verrassing dan. Daar bedoel ik. Alles is alles vol verrassingen de avond. Nog een verrassing van de avond is het Corina. En natuurlijk onze eigen popstar Henry van Wijmeren met als Monique. Nou, Henry, ja. Ja. En dan heb ik een buitenlandse gast. Dat is rapper Ripped met Dennis. Ja, zo net eens gehoord. Dennis Lucas is een goede DJ met een goede naam gemaakt. Een MC. Een MC. Een Mike C. Ja. En als hekkensleter hebben we onze eigen Nick Gillissen. Ja, en de kies bij deze alvast de groeten van de Peter Meijnes.
van Peter Minus. Hij zei, het grus en het Franske, maar ik kan leider niet doorzien. Ik zei, ja jong, dat is natuurlijk geen excuus waar er moet komen. Nee, flauwekul. Bij deze, waar Peter, hij zei aan mij, ik ben trouwens wel erbij, dat 30 november met de cd-presentatie van Kika is. Kijk, dan weten we dat al meteen. Ja, dus luisteraars, natuurlijk zitten daar een aantal namen bij waar u van zegt van, ja, daar had ik nooit van je gehoord. Maar ja, wenn ze nooit naar je ziet, dan zal ze ook nooit leren kennen, wa? Zo is dat. Dus aanstaande zaterdag, The Place to Be, door je mulige ek, gelegen aan de Bleier Heidestraat, nummer 76 in Kerkrade, met een regiment aan artiesten vanaf 8 uur tot 2:30. En allemaal belangeloos. En ze hebben mij gevraagd om het te presenteren. Nou, kijk eens zo. Dus ja, dat wordt, we gaan daar een leuke avond van maken. Dat bedoel ik. Dus we gaan er een schöne avond van maken. Ik hoop ik al te zien aankomende zaterdag. De zaal gaat open om 7 uur, hè? Om 7 uur en het programma begint om 8 uur. Klokslagen net 11 minuten op. Nee, net 11 op, dus geen carnaval. Hij slopen voor een hoed. Dat bedoel ik. En dat moet strak natuurlijk in de hand zitten. Dus ja, aan mij de taak om dat strak aan de heng te houden. Maar dat kan wel goed. En te zorgen dat geen rennen op die toer is. Maar daar had ik geen begrepen. Daar kan ik ook een beetje hulp bij. Die artiesten werden opgevangen. En dan kiest de schon door. Is door of is net door. Het geluid dat werd verzorgd door een gouden jong uit Landgraaf. Want reclame mogen we niet maken. De aankleding van de zaal is ook gesponsord. Nou, de moest gewoon door hen komen. Dan zie ze wie het gesponsord had. Maar dat zal ongetwijfeld ophangen. En de extra artiesten zijn dus Ron Gillissen en Henry Verwijmeren met het Monique. En natuurlijk aan alle artiesten alvast op dit moment een dikke vette dank, vuur. Want het goede doel is Kika. En daarom is er ook geen entree, maar wel een vrije gave bij de inkomzetter België. Ja. Een vrije gave bij de binnenkomst. En ik ben er vast van overtuigd, als u dat programma daar hebt meegemaakt, dat u zegt van, ja, we hebben een schoon programma gezien. Het kost het niks en het wordt nog voor een goed doel. Zo is dat.